Hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van de 3 van Grafi. En natuurlijk gaan we niet de toto doen vandaag. We gaan het niet over de uitslagen van voetbalwedstrijden hebben, want er werd niks gevoetbald. Maar ik probeer euch met 3 anekdotes uit mijn voetbalverleden deze shitperiode enigszins gaat luchtigers te bieden. Dus even misschien even een glimlach of een lach over de onzin die ik allemaal met heb gemaakt. En ik was vorige week gebleven, ik had mijn beginperiode bij VVV gehad. En dan komen we bij de transfer naar Roda JC. Dan hebben we het over de zomer van 1995 als ik naar Roda gehaald werd. Ik geloof dat ik de 7e spits op het Lieske was deze wou hebben. 7e keus mocht dan zeggen. Er waren er een stuk die ze leven wou, zoals Marco Bogers, die later bij FC Dordrecht nog manager en trainer is geweest. Manager is geweest. Maar oké, ik was blij na 10 jaar VVV dat ik een nieuwe uitdaging aan kon gaan. En ik kwam bij Roda JC in een team. Ruud Hesp als keeper, Gerry Zender, Rick Plum, Raymond Attenveld, Johan de Kok, Mark Luipers, René Trost, Arno Domernik, Barry Vergalen, Erik van der Leur, Tomek Iwan, Tijani Bamagida, Dirk-Jan Derksen, Max Huiberts. Geweldig team, ik vergeet er nog waarschijnlijk een paar. Huub Stevens als trainer. De keiharde trainer Huub Stevens. En heel veel Hollandse bluff in de ploeg. En dat zorgde voor een open, recht voor zijn raap mentaliteit. En dat was ik niet gewend als Limburger. Maar ik vond dat wel ontzettend prettig. Want die mentaliteit was er wel op gericht om immers te verbeteren. Waar ik tot dan toe eigenlijk vooral gehoord heb van God, dat kent ze niet en dat kent ze niet. En dat is bij mij als voetballer een heleboel. Wat ik niet ken, huurde ik bij Roda vooral wie ik mijn sterke punten, het neusje voor de goal en die contren draaien om de bal af te schermen, wie ik dat in het belang van het team moest gebruiken. En ja, laten we eerlijk zijn, de ene training speelde ik tegen Johan de Kok en de andere training speelde ik tegen Raymond Attenveld. Als ik dan niet 100% trainde, raakte ik totaal geen bal, want zo goed waren die gasten. En toen bleek op een gegeven moment, wie ze traint, speelt ze ook 100% scherp. Maar dat betekende ook dat er soms wel aanvaringen waren. Doordat het recht voor de raap was, zodat we allemaal winnaars waren, beter wou weer, kreeg ze ook wel eens aanvaringen. En dan, gelukkig kon Stevens die goed handelen. Maar zeker met Raymond Attenveld in de ploeg, de iedereen scherp heel. Ja, dat komt net op het verkeerde moment, komt zo'n opmerking soms ook aan. En ik heb metgemaakt dat de huidige trainer van Roda JC, René Trost, het trainingskamp in Sittard verleed om naar huis te lopen na een aanvaring. Maar ook dat werd weer uitgesproken en uiteindelijk heeft dat ons als ploeg juist sterker gemaakt. En ik geef als voorbeeld wie zoiets ook werkte, wie Stevens dat stuurde, dat begon bij mij al op mijn eerste training. Stevens zei, Maurice, haal de bal aan de voet. Maurice, en dan wipte de bal op, vang, zit er. En wat deed Maurice? Maurice vinkt de bal. Ja, Maurice heeft hands gemaakt en dat mocht niet. Hele ploeg, 50 keer opdrukken. En ik denk, boah, wat best tegen een vervelende zak. Dus wij allemaal 50 keer opdrukken. En zo ging dat door. Ze probeerden dat iedereen dus te nijen. De dag daarna kwam weer een nieuwe speler. Nou, voordat ik me ging voorstellen, zei ik tegen de nieuwe speler, wat er ook gebeurt, blijf met de hang van de bal af, want anders moeten we allemaal 50 keer opdrukken. Oh ja, ik ben Maurice, trouwens, zei ik toen. Maar dat om aan te geven, doe Gijs al proberen in te spelen op situaties die kunnen ontstaan, waardoor ze dus meer aan de bak moest, 50 keer op. Achteraf begreep ik pas, we kregen geen krachttraining. Dat was zijn krachttrainingsidee, maar het was ook zijn teambuildingsidee. Want spelers gingen elkaar helpen als trainers steeds langs het veld, konden ze in de wedstrijd niet meedoen. En doordat wij elkaar al gingen corrigeren, deden we eigenlijk die trainersfunctie langzaam een stukje volwassenheid in de ploeg brengen. Ja, en wie pakte Stevens dat verder aan? Daar sting ik toch wel van te kijken. Iedereen mocht zijn zegje doen. In de voorbereiding, in het begin, werd ons gevraagd, wat moet de doelstelling zijn van dit team? Met welke tactiek moeten we die doelstelling halen? En wie zussen die eigen rol in? Iedereen
Het zijn zegje gedaan. Dat werden allemaal op een hoop gegooid. En uiteindelijk bepaalde Stevens en zijn assistent Eddie Achterberg, die bepaalde koers. En dan was het op de trein springen en met of move. Maar zo gaat het gebeuren. Maar iedereen had daarvoor was hij zegje gedaan. En dat werd daarna ook gecommuniceerd. Doelstelling, Europees voetbal. Ik had zoiets, wow, mijn enige Europese ervaring tot dat moment was het tanken in Kaldenkirchen bij VVV. Europees voetbal, dat zou gaaf zijn. En iedereen werd er ook bij betrokken. En dat leidde uiteindelijk tot een fantastisch wijgevoel. Daar hebben ze natuurlijk ook succes bij nodig. Maar uiteindelijk nog een fantastisch wijgevoel dat we met z'n allen hadden. Wij zijn Roda en met z'n allen trots waren toen op Roda JC. Wie begon dat seizoen? Want de voorbereiding was ontzettend lastig voor mij. Een niveautje hoger, een aantal kilo te zwaar na die operatie. En dan uiteindelijk de eerste toetswedstrijd van de competitie. De eerste wedstrijd van de competitie toes tegen Twente. Graaf op de bank. En ik had zoiets, shit. Zat er niet hetzelfde als bij VVV heel lang weer. Dat ik heel lang door uitgelachen weer en bang spelen. We komen met 1-0 achter en na een minuut of 70 mocht ik samen met Tijani Babangida, dat zat ook op de bank, mocht ik invallen. En ik geloof 5 minuten voor tijd, actie van Barry Vergalen, voorzet. Ik frommel me voorbij mijn man en ik kop de bal binnen, de gelijkmaker binnen, 1-1. En het vulde gelijk als een verlossing van, oké, dit is mijn startschot bij Roda JC. De eerste 4 wedstrijden speelden we gelijk, ook tegen Ajax van Louis van Gaal, wat kampioen wordt, maar wat ook de Champions League won in dat jaar. Speelden we toes 1-1, Max Huiber scoort. En daarna hebben we de uitwedstrijd bij NAC. En ik woonde toen in Heidse, en van Heidse naar Kerkrooij, naar Calais was 40 minuten rijden. En ik pak altijd, want ik ben een voorzichtige, ik pak altijd minimaal een half uur speling. Dus ik reed weg en ik kom op de A2 in de file. En dat was nog de tijd dat er geen mobiel had, er waren geen mobiels nog in die periode. Dus ik kost niet onderweg even bellen. A2 file, maar ja, de file was op voorbij en ik denk, oh, dat red ik nog. Goed. Kom ik op de A76, weer file. Ben ik dus te laat bij het vertrek. En de regel was, als ze niet in de bus zit, als we vertrekken, speelt ze niet. Ik kom een kwartier te laat bij het stadion aanrijden, helemaal bezwet al, helemaal in paniek. Dat ik denk van, oh, shit. Kijk in mijn achterhoedkijkspiegel, komt de bus terug het stadionplein oprijden. Ik denk, wat is dit? Ik pak snel mijn tas uit de auto, stap in de bus. Stevens kijkt me met zo'n ogen aan, zo van, ik maak dit kapot. En hij zegt tegen mij, 250 gulden boete. Bleek, de bus was ook een tas vergeten. Die moest terug, daardoor kon ik instappen en had ik het geluk dat ik ondanks de boete wel mocht spelen. Wij spelen de avond onze beste wedstrijd tot dan toe, een fantastische pot in Breda. We winnen met 4-2 en ik scoor 3 goals. Ik kreeg een paar minuten voor tijd in de wissel. De publiekswissel en Stevens zei, kijk me aan. Proficiat. Maar die boete bleef staan. Ja, dan had ik door de tweede voedingsdeskundige. Ik zei het al een paar keer, ik was 5 kilo te zwaar wie ik naar Roda kwam, ook door de operatie die ik had gehad. En Stevens stuurde mij naar Van Wankum. En Van Wankum is de voedingsdeskundige in Kerkrooij. En die zei al heel snel, je moest anders gewoon eten. Het holp wel. Ik voelde me prettig erbij. Ik ging anders eten, ik ging afvallen, ik ben 5 kilo afgevallen en ik voelde me de koning te rijk. Er was toch, ja, loop maar eens met een zak met 5 kilo de hele tijd. Als ze die weg mocht laten, loopt ze toch echt een heel stuk prettiger. Heel leuk was wel dat de voedingsdeskundige iedere keer als ik een goal maak, zei dat tegen mij, zussen wel, alsof het alleen maar aan het eten ligt. Maar ook die dag met mij met. Ik was de eerste profvoetballer die de media, dat was het camerateam van het programma Barend en Van Dorp, nam ik met naar de voedingsdeskundige. Dat camerateam was me aan het volgen 2 dagen lang voor de uitwedstrijd tegen Ajax in de Meer. En dat was wel mooi, dus ik ging ook op die weegschaal staan en op dat moment was ik dan tot 80 kilo afgevallen. Dus het staat heel goed 80 op die school. Ik hoop, ja, 64 kilo, perfect. Ik bedoel, het
toch een beetje jokkenbrokken. En het programma werd afgesloten met de goal die ik mook tegen Ajax in de uitwedstrijd. Dat was een hele leuke pot. Ajax van Louis van Gaal. Ik zei al, het Ajax wat de Champions League ook dat jaar won. Het ongeslagen Ajax dat jaar niet van Roda kon winnen. We speelden 2 keer gelijk tegen Ajax. En de manier waarop we dat in het Stadion de Meer in Amsterdam deden, ja, dat was ongelooflijk. En Van Gaal had van tevoren al in de pers gezegd, Roda is voor Ajax als tegenstander Europese top. Dat is echt een meetmoment. Hij heeft ons de hemel ingeprezen, de manier waarop we voetballen. Nou, we hebben die Ajax-spelers, dan heb ik het over Rijkaard, Blind, De Boertjes, Liedmanen, Kluivert, Finidi, noem maar op. Dat team, die hebben we over de eerste helft achterna gezet, over het hele veld gejaagd. En we kwamen, onnig volledig terecht, want we waren beter, veel beter de eerste helft. We komen door een goal van mij, ja, die heeft mijn vader onnig gemaakt, komen we op 1-0 voorsprong. En de tweede helft komt dan de druk van Ajax en uiteindelijk 8 minuten vertuurd, Tiet, Patrick Kluivert, die de gelijkmaker maakt. 1-1. Goed resultaat voor ons, fantastische pot. En wij gaan na de wedstrijd ons publiek in de hoek aan de overkant gaan we bedanken, onze eigen supporters. De Ajax-spelers die lopen al langzaam van het veld. Wij gaan naar de hoek, wij gaan ons publiek bedanken. En we lopen terug het veld over richting catacombe, richting kleedlokaal. En we kregen een staande ovatie van het Ajax-publiek. En ik had nog eerst zoiets, lopen die Ajax-spelers nog achter ons, maar die waren al lang van het veld. Het Ajax-publiek, mede dankzij natuurlijk de uitlatingen van Van Gaal, waardeerde het zo wie wij gevoetbald hadden, dat we een staande ovatie kregen. Ja, dat heb ik nog nooit metgemaakt, dat ze van de tegenpartij een staande ovatie kregen. En ja, nogmaals, ik voelde me een radertje in een machine, de Roda-machine, voelde me fantastisch op mijn plek. Ja, en als derde anekdote, toch wil ik het even hebben over Nol Hendricks, Weile Nol Hendricks. Uniek persoon, zo ontzettend belangrijk geweest voor Roda JC. En ook de man geweest die natuurlijk mij van VVV naar Roda heeft geholpen. En ik moest met hem de contractbespreking doen. En nou, die waren wel voor zich, zei al, ik was 7e keuze, dus heel hoog in de boom gingen ze niet zitten. Dus ik probeerde op een gegeven moment te zeggen, meneer Hendricks, als ik nu 15 doelpunten maak het komend seizoen, kan ik dan een bonus krijgen? En nou, dat keek me aan, want daar was er wel voor in voor zulke afspraken. Dus daar zat me als je 15 goals maakt, Maurice, kreeg ik een hele mooie bonus. Ik zeg, dat is goed, want dat betekende als ik 15 goals maak dat ik een basisspeler was en waarde hij. Dus dan was dat geld ook goed gespendeerd voor hem. Denk ik dat er zo redeneerde. Maar we hebben dus een fantastisch seizoen. En op een gegeven moment komt het moment bij FC Utrecht uit dat we winnen met 4-1. Dat ik de 15e goal van dit seizoen maak. En dat Roda JC zich ook nog kwalificeert op dat moment al voor Europees voetbal. En we lopen daar ook, nadat we de fans bedankt hebben, lopen we het veld op. En Nol Hendricks zit aan de rand van het veld. En ik heb naar mij toe gezegd, Maurice, je hebt mijn poot uitgetrokken. Maar proficiat. En ik had zoiets, wat bedoel je? Ik zeg, ach, 15 goals. Ik zei al, je hebt me een poot uitgetrokken. Ook dat was Nol Hendricks. Fantastisch. Ja, en na Utrecht, nadat we Europees voetbal veiliggesteld hadden, we gingen gewoon door. We winnen nog een aantal wedstrijden. We werden uiteindelijk na een 4-0 overwinning in de laatste toetswedstrijd op Feyenoord. Met mijn 16e goal werden we tweede van Nederland. En ja, dat is toch fantastisch. Roda JC, tweede van Nederland. Met een puntenaantal was ze de jaren ervoor gewoon kampioen met was geweest. Eén ploeg was beter. Dat was Ajax. En 1994 was ook het jaar van Dromen zijn bedrog van Marco Borsato. Die plaat kent je nog wel, hè? De meeste dromen zijn bedrog. Dat was onze plaat van Roda ook. Iedere overwinning werd gevierd op die plaat. Daar ging de Polonaise los. En in die Polonaise, zeker in de toetswedstrijden, waren ook daar niet alleen de spelers, ook de spelersvrouwen, de fans, de sponsors, het bestuur. Stevast, achteraan in de rij, Nol Hendricks. Mensen, ik hoop dat deze anekdotes ook weer een beetje geholpen hebben om even de ellende te vergeten. Volgende week ben ik terug met meer anekdotes en dan gaan we op trainingskamp in Gran Canaria met Roda. Tot volgende week. Hoi!